ik tot slot het woord aan de voorzitter van de bond EMM, John van Rooij. Het Bondschuttersfeest afgelopen weekend in Ittervoort van de bond Eendracht Maakt Macht was het eerste optreden van een 20-tal schutterijen na het Oud-Limburg Schuttersfeest in Beekdalen. Schutterij Sint-Nicolaas, winnaar van dat OLS, werd voorafgaande aan de optocht door de bond gehuldigd voor haar prestatie. Na de huldiging trokken de schutterijen door de straten van Ittervoort en toonde Sint-Nicolaas uit Heidhuizen vol trots de num. En dan gaan we naar de winnaars van het OLS. Ze krijgen allemaal een bosje bloemen, kunnen vanavond er goed thuiskomen. We hebben geprobeerd om de kleur zwart en geel een beetje te combineren in de bloemen en volgens mij is dat heel goed gelukt. Mooie combi. Jongens, geweldig succes behaald daar. En nou gaat het echt werk pas beginnen. Ik wens jullie heel veel succes met de voorbereidingen. En we gaan er stonden naar uit te kijken met 2025 het OLS door de Heidse straten te trekken. Heel veel succes gewenst en we gaan nou even de bloemetjes ophalen. Nogmaals een groot applaus, Sint-Nicolaas, Heidhuizen. Vandaag eigenlijk weer voor het eerst in het volle tenue. Ja, ik zie die al een beetje glunderen. Hè. Nadat het winnen van het OLS in Beekdalen, week of 5 geleden inmiddels. Hè. Wie is het eigenlijk gegaan nadat je het gewonnen hebt? Het was een onvergetelijke intocht. Als ik mensen die op die platte kerst zingen, dat was gewoon onvergetelijk. Zoveel mensen als dat er waren. En ja, dat is eigenlijk een belevenis. Je mag ze mij één keer met. Ja, maar als we daar nu nog een klein stukje van de dag terughalen, hè, in Beekdalen. Het was zo spannend op het eind van de dag. Wie heb je dat beleefd? Spanning was er denk ik meer bij de mensen toe dan die achter ons zaten bij ons. Dus, want bij ons ging het eigenlijk heel gemoedelijk en heel gemakkelijk. En alle 6, dus niet één. En we hebben zo perfect geschoten de hele dag. Dat was onvoorstelbaar. Ja, ik merkte zelfs bij een beetje van irritatie. God, moet dat nu nog zo lang duren? Want we zitten ze toch allemaal af. 21 run, maar 18 bulkjes. Ja, en kijk, maar dat gaat steeds door. Maar waar je blest begon ze wel in de gaten te krijgen, want die van Neil Bias begon steeds langzamer te schieten. Want in het begin was het dat ik nog 3 shots moest doen en hij zuur maar af. En dat was, op les was het net andersom. Maar toen hij zal af, toen moesten ze nog de les nog beginnen. En ja, wie toen eenmaal mis was, ja, toen was het ook heel snel duidelijk. Want ja, dus alle camera's op de gaaf komen en dan weet ze ook dat er gaat gebeuren is. Maar... Ja, want men begon eigenlijk al te juichen toen dat, jullie de 1-0 laatste afschoten. Hè? Want toen dachten ze, ja, eigenlijk hebben we hem. Dat was natuurlijk ook zo. Maar ja,
de laatste die moest natuurlijk nog af. Hè. Ja, kijk, en dat is ook de wedstrijd. Ja, maar ik wist niet welke er in mis was. Dus dat was duidelijk, maar ja, bij de tweede jeugd. Ja, maar dat was niet onze aanhang, want die bleef echt. Die bleven echt die bleven bewust rustig. Maar ja, toen wist ik ook dat het de tweede gemist had. Ja, dan zit ze daar even goed naar af. Dus, Ja, het was natuurlijk ook pintjes zweten de middag, hè, want het was behoorlijkheid. Even terug naar vandaag nog, hè, dus voor het eerst weer naar de OLS. Dan moest het toch wel met de NUM wel vol trots door het dorp lopen. Ja, dat hebben ze ook gedaan, ja. En, we zijn ook heel blij en groot dat we dat mogen metmaken. En die mensen wat verder oplopen met hun, ja, de OLS in 1949 ook metgemaakt, dus was hij een man van 5 jaar. En dat hij nu met de mag lopen, dat vindt de mensen fantastisch. Dus, en dat is hem ook gegund, ook. Dus, Ja, en ik kan me nog herinneren van de zaterdag dat er ook een hele groep mensen stond te zingen in de tent. Hè. En nu op naar Heidse in 2024. Ja, en welke groep dat was, weet ik niet. Ik heb ze wel leren zingen, maar ja, wie het was, weet ik niet. Maar dat was ook zo'n moment, dat binnentrekken door, ja, dat die andere verenigingen allemaal met ons metspeelden. Ja, dat was gewoon fantastisch. Ja, dat was een belevenis. Maar wij zullen elkaar ongetwijfeld nog zien in de aanloop naar het OLS in Heidse. Ik denk het wel, ja, dat was nog wel een paar keer tegengekomen. Ja, bedankt wel. Vandaag eigenlijk voor de eerste keer weer naar het OLS in Doenrade. Een optreden met het korps. Hoe is dat nu lopen met de NUM? Ja, dat is heel erg chic dat ze dat elk jaar, dat jullie jaar elk schuttersfeest met mogen nemen. En aan de mensen mogen laten zien, want deze hebben wij gewonnen. Ja. Als we nu eens even teruggaan nog naar een maand geleden. Dat was toch wel een hele bijzondere middag, hè, de zaterdagmiddag. Heel lang, heel warm. En aan het einde de winst. Ja, dat was heel spannend, want het duurde echt 2 uur met nog 2 chatterieën erin. En nou, als ze dan eenmaal wint, dat is natuurlijk heel chic. En als ze dan in het dorp ontvangen wordt, 3 rieën dikte mensen even de kant. Iedereen is uitgelopen om zich te ontvangen als vereniging. Ja. Maar wie zit ze dan eigenlijk daar op de tribune? Gewoon van, dat gaat vandaag lukken? Of spannend? Of heb je er vertrouwen in? Nou, daar heb ik zeker vertrouwen in die shutters, maar ja, het hoeft maar een klein beetje fout te gaan en de lijkt het goed. Het is einde misser en het is klaar. Dus de hoop is natuurlijk wel als ze wint. Maar dan ga je ze niet bij voorbaat van hoe dat er nog 33 chatterieën beginnen. Maar ja, de hoop stond natuurlijk zeker wel op. Ja, en dan wordt de muziek ingezet, hè, en dan komt het korps de tent in. Ja. En dan wordt het nog eens een dubbelfeest eigenlijk. Ja. Koude rillingen? Ja, zeker wel. Dat is wel echt fenomenaal als je dan zo binnenloopt en iedereen staat toch voor het zestal van die chatterie. Ja. Dan is dat een belevenis van, misschien wel nooit meer. Dat maakt ze misschien maar 1 keer in hun leven met, inderdaad. Maar nu natuurlijk op naar het volgend jaar. Absoluut. Dank u wel. Ik ben onrang schutter bij de schutterij. Ik zit niet in het zestal, ik zit wel in het 12-tal. Zoals bekend bij de OLS doen we met 12 man van tevoren oefenen voor de dag zelf. En dan op de dag zelf werd gezegd van, nou die 6 schutters die schieten. En daar gaan we het mee doen. En dan, dus ik zit bij de 12-tal, maar niet bij de 6. Ik ben wel schutter, ik ben buksmeester ook. Maar verder ben ik eigenlijk gewoon al 48 jaar wel al lid van de schutterij. Ja, maar dat zou natuurlijk immers kunnen uitvallen, dat zestal. Daarvoor werden die reserves ook getraind, je werk van tevoren. Van, als er een uitvalt, wat voor reden dan ook, dan zijn er zoveel. Dus dan gaan we inderdaad kijken als zestalcommissie van wie gaat er nu mee schieten in die plaats. Maar wie bereidt zich nu eigenlijk voor op zo'n schuttersfeest? Op zo'n schuttersfeest, op een gewoon schuttersfeest, gewoon door te oefenen het hele jaar door met de bukschieten. Op het OLS dan werd er meestal een week van tevoren, 1,5 week van tevoren werd er diverse oefenavonden werden gedaan. En daar werd je gewoon geschoten. Ik heb dat dit jaar heel fijn, vind ik dat trouwens ook. Kim heeft ook aan mij mogen doen. Dat zijn heel leuke avonden, zijn gezellige avonden. We beginnen meestal 's avonds om 7 uur en dat duurt tot 1 uur of 10. En dan hebben we weer de man 10, 15 scheut gedaan. En dat is het oefenen gewoon voor. Ik zal maar zeggen, de zekerheid te krijgen van, nou ik heb een punt in mijn korrel staan.
en ik trek en dan gaat ervan. Ja, we zitten hier nu heel anders hè, als in Doenrade. Met een kogelvanger. Ja. Is dat anders zitten? Nee, ik ben zelf een voorstander van kogelvangers. Waarom? En met het feit dat een kogelvanger al het noord opvult en dat het noord niet in de natuur komt, is een heel groot voordeel van die dingen. Kijk, en als je op deze kogelvanger kijkt, dan zie je ook een punt heel duidelijk staan. Ja. En het is eigenlijk precies hetzelfde. De punt goed midden in de korrel houden, het geweer stil houden en gewoon schieten. Het schieten op vrije lucht, dat ze de tweede klap, het schot. En de tweede klap krijg je dan niet eigenlijk. Dan kan ze in principe huren of een punt hebben of nee. Dat is een voordeel van een open lucht. Wat ik me wel eens afvraag tegen dat shit, hè, dan die buks die ligt aan, dan heb je de paraplu neer dicht, die spanning die gaat natuurlijk stijgen. Dan gaat dat bulken soms een beetje bewegen. Wie hield ze die concentratie vast? Gewoon de concentratie vasthouden en gewoon proberen de buks zo stil mogelijk, of het nu windbugs is of zo, zo stil mogelijk te houden en het puntje in het midden en als ze juist dat ze hem stil hebben in het midden, dan ga je heel rustig dan trekken toe en doos ze hem heel rustig af. En dan gaat er paf, is er weg. Paf en dan is er weg. Ja, dat gewoon ik wel goed zo.